Hij leest het boek. He reads the book. Zij koopt de jas. She buys the jacket. Ze bezoeken de stad. They visit the city. Hij drinkt het water. He drinks the water. Zij opent de deur. She opens the door. Ze eten het brood. They eat the bread. Hij draagt de tas. He carries the bag. Zij maakt de foto. She takes the photo. Ze bouwen het huis. They build the house. Hij sluit het raam. He closes the window. Zij leest de krant. She reads the newspaper. Ze kopen de schoenen. They buy the shoes. Hij wast de auto. He washes the car. Zij schrijft de brief. She writes the letter. Ze zien de film. They see the movie. Hij opent de winkel. He opens the shop. Zij draagt de jurk. She wears the dress. Ze drinken de koffie. They drink the coffee. Hij eet de appel. He eats the apple. Zij koopt het boek. She buys the book. Hij bezoekt het museum. He visits the museum. Zij maakt het eten. She makes the food. Ze nemen de bus. They take the bus. Hij rijdt de auto. He drives the car. Zij sluit de deur. She closes the door. Ze openen het raam. They open the window. Hij draagt het shirt. He wears the shirt. Zij leest het menu. She reads the menu. Ze kopen het fruit. They buy the fruit. Hij schrijft het bericht. He writes the message. Zij belt de dokter. She calls the doctor. Ze bezoeken de familie. They visit the family. Hij maakt het plan. He makes the plan. Zij opent het pakket. She opens the package. Ze eten de maaltijd. They eat the meal. Hij ziet de hond. He sees the dog. Zij hoort het geluid. She hears the sound. Ze kopen de tickets.
They buy the tickets. Hij bezoekt de school. He visits the school. Zij maakt de afspraak. She makes the appointment. Ze nemen de trein. They take the train. Hij opent de doos. He opens the box. Zij leest het boek. She reads the book. Ze dragen de jassen. They wear the jackets. Hij eet de pizza. He eats the pizza. Zij drinkt de thee. She drinks the tea. Ze kopen de kaart. They buy the ticket. Hij loopt naar de winkel. He walks to the store. Zij rijdt naar het werk. She drives to work. Ze gaan naar de stad. They go to the city. Hij bezoekt het park. He visits the park. Zij opent de winkel. She opens the shop. Ze kopen het brood. They buy the bread. Hij draagt de hoed. He wears the hat. Zij leest de tekst. She reads the text. Ze schrijven de e-mails. They write the emails. Zij drinkt het water. She drinks the water. Ze nemen de taxi. They take the taxi. Hij opent het raam. He opens the window. Ze zien het huis. They see the house. Hij koopt de fiets. He buys the bike. Zij draagt de tas. She carries the bag. Hij maakt de foto. He takes the photo. Zij belt de vriend. She calls the friend. Ze bezoeken het restaurant. They visit the restaurant. Zij drinkt de koffie. She drinks the coffee. Ze kopen de taart. They buy the cake. Hij ziet de kat. He sees the cat. Zij hoort de muziek. She hears the music. Ze kopen de boeken. They buy the books. Hij bezoekt de winkel. He visits the store. Hij opent de deur. He opens the door. Zij leest het bericht. She reads the message. Ze dragen de schoenen. They wear the shoes. Hij eet het fruit. He eats the fruit.
Zij drinkt de melk. She drinks the milk. Hij loopt in het park. He walks in the park. Zij rijdt naar huis. She drives home. Ze gaan naar school. They go to school. Hij bezoekt het kantoor. He visits the office. Zij opent het boek. She opens the book. Hij draagt de jas. He wears the jacket. Zij leest de pagina. She reads the page. Ze schrijven de brief. They write the letter. Hij opent het pakket. He opens the package. Zij sluit het raam. She closes the window. Hij koopt het cadeau. He buys the gift. Zij belt de klant. She calls the client. Ze bezoeken het hotel. They visit the hotel. Hij eet de soep. He eats the soup. Hij ziet het gebouw. He sees the building. Zij hoort de stem. She hears the voice. Ze kopen de kleding. They buy the clothes. Hij bezoekt de markt. He visits the market. Zij maakt het ontbijt. She makes the breakfast. Ze nemen de metro. They take the metro. Hij eet het brood. He eats the bread. Ze kopen de bloemen. They buy the flowers. Hij werkt op het kantoor. He works at the office. Zij gebruikt de computer. She uses the computer. Ze openen het document. They open the document. Hij leest de e-mail. He reads the email. Zij schrijft het rapport. She writes the report. Ze sluiten het bestand. They close the file. Zij snijdt de groenten. She cuts the vegetables. Ze bereiden de maaltijd. They prepare the meal. Hij gebruikt de pan. He uses the pan. Zij wast de borden. She washes the dishes. Ze eten de soep. They eat the soup. Hij speelt de gitaar. He plays the guitar. Zij luistert naar de muziek. She listens to the music. Ze zingen het lied. They sing the song. Hij opent de app.
He opens the app. Zij kijkt de video. She watches the video. Ze downloaden de muziek. They download the music. Hij traint in de sportschool. He trains at the gym. Zij rent in het park. She runs in the park. Ze spelen de wedstrijd. They play the match. Hij tilt de gewichten. He lifts the weights. Zij doet de oefening. She does the exercise. Ze winnen de wedstrijd. They win the match. Hij bezoekt de dokter. He visits the doctor. Zij neemt de medicatie. She takes the medication. Ze wachten in de kamer. They wait in the room. Zij spreekt met de arts. She speaks with the doctor. Ze verlaten het ziekenhuis. They leave the hospital. Hij reist naar het land. He travels to the country. Zij bezoekt het hotel. She visits the hotel. Ze boeken de kamer. They book the room. Hij draagt de koffer. He carries the suitcase. Zij opent de kaart. She opens the map. Hij koopt het ticket. He buys the ticket. Zij wacht op de trein. She waits for the train. Ze nemen het vliegtuig. They take the plane. Hij bezoekt de luchthaven. He visits the airport. Ze vertrekken op tijd. They depart on time. Hij studeert het vak. He studies the subject. Ze maken het huiswerk. They do the homework. Hij schrijft de tekst. He writes the text. Zij opent de laptop. She opens the laptop. Ze leren de woorden. They learn the words. Hij koopt de groenten. He buys the vegetables. Zij kiest het fruit. She chooses the fruit. Ze verlaten de supermarkt. They leave the supermarket. Hij zit op de stoel. He sits on the chair. Zij opent het raam. She opens the window. Ze kijken de televisie. They watch the television. Hij leest de krant. He reads the newspaper. Ze slapen in het bed. They sleep in the bed. Zij neemt de bus. She takes the bus.
Ze wachten op de taxi. They wait for the taxi. Hij bezoekt het station. He visits the station. Ze reizen naar de stad. They travel to the city. Hij speelt het spel. He plays the game. Zij opent de doos. She opens the box. Ze bouwen het spel. They build the game. Hij leest de regels. He reads the rules. Zij kiest de kaart. She chooses the card. Ze winnen het spel. They win the game. Hij koopt de jas. He buys the jacket. Zij draagt de schoenen. She wears the shoes. Ze kiezen de kleding. They choose the clothes. Hij past het shirt. He tries the shirt. Zij opent de tas. She opens the bag. Hij werkt in de tuin. He works in the garden. Zij plant de bloemen. She plants the flowers. Hij gebruikt de schop. He uses the shovel. Ze verzorgen de planten. They take care of the plants. Hij bezoekt de bank. He visits the bank. Zij opent de rekening. She opens the account. Hij gebruikt de kaart. He uses the card. Zij spreekt met de medewerker. She speaks with the employee. Ze sluiten de rekening. They close the account. Hij kijkt de film. He watches the movie. Zij koopt het ticket. She buys the ticket. Ze bezoeken de bioscoop. They visit the cinema. Zij drinkt de cola. She drinks the cola. Ze verlaten de zaal. They leave the hall. Hij werkt in de winkel. He works in the store. Zij helpt de klant. She helps the customer. Ze verkopen de producten. They sell the products. Hij opent de kassa. He opens the register. Zij geeft het wisselgeld. She gives the change. Ze sluiten de winkel. They close the store. Hij leest het nieuws. He reads the news. Zij kijkt de televisie. She watches the television. Ze volgen het programma. They follow the program. Hij opent de website.
He opens the website. Zij leest het artikel. She reads the article. Ze delen het bericht. They share the message. Hij bezoekt de vriend. He visits the friend. Zij spreekt met de buur. She speaks with the neighbor. Ze ontmoeten de familie. They meet the family. Zij maakt de koffie. She makes the coffee. Ze praten in de kamer. They talk in the room. Ze geven het cadeau. They give the gift. Zij leest de kaart. She reads the card. Ze vieren het feest. They celebrate the party. Hij werkt op de laptop. He works on the laptop. Zij opent het programma. She opens the program. Ze schrijven de code. They write the code. Hij test het systeem. He tests the system. Zij sluit de app. She closes the app. Ze bewaren het bestand. They save the file. Zij gebruikt de camera. She uses the camera. Ze bekijken de foto. They view the photo. Hij opent de galerij. He opens the gallery. Zij kiest de foto. She chooses the photo. Ze delen de foto. They share the photo. Hij bezoekt de lee. He attends the class. Zij luistert naar de leraar. She listens to the teacher. Ze maken de oefening. They do the exercise. Hij opent het boek. He opens the book. Zij schrijft de zin. She writes the sentence. Ze leren de taal. They learn the language. Hij bestelt het eten. He orders the food. Hij drinkt de wijn. He drinks the wine. Zij betaalt de rekening. She pays the bill. Ze verlaten het restaurant. They leave the restaurant. Zij koopt het product. She buys the product. Ze bekijken de prijs. They check the price. Zij betaalt het bedrag. She pays the amount. Ze verlaten de winkel. They leave the shop. Hij maakt het ontbijt. He makes the breakfast. Zij bakt het brood. She bakes the bread.
Ze eten het ontbijt. They eat the breakfast. Hij drinkt de koffie. He drinks the coffee. Zij snijdt het fruit. She cuts the fruit. Ze dekken de tafel. They set the table. Hij poetst de tanden. He brushes the teeth. Zij wast het gezicht. She washes the face. Ze nemen de douche. They take the shower. Hij gebruikt de handdoek. He uses the towel. Zij kamt het haar. She combs the hair. Ze verlaten de badkamer. They leave the bathroom. Hij opent de kast. He opens the closet. Zij kiest de kleding. She chooses the clothes. Ze dragen de outfits. They wear the outfits. Hij past de broek. He tries the pants. Zij draagt de jas. She wears the jacket. Ze sluiten de kast. They close the closet. Zij schrijft de notitie. She writes the note. Ze openen het schrift. They open the notebook. Hij leert de lee. He learns the lesson. Ze sluiten het boek. They close the book. Hij speelt de piano. He plays the piano. Zij zingt het lied. She sings the song. Ze luisteren naar de muziek. They listen to the music. Zij kiest het nummer. She chooses the track. Ze stoppen de muziek. They stop the music. Hij kijkt de serie. He watches the series. Zij opent de app. She opens the app. Ze starten de aflevering. They start the episode. Hij pauzeert de video. He pauses the video. Zij kiest de film. She chooses the movie. Ze sluiten de app. They close the app. Hij rijdt naar het werk. He drives to work. Ze wachten op de trein. They wait for the train. Ze reizen naar het kantoor. They travel to the office. Zij begroet de klant. She greets the customer. Ze helpen de mensen. They help the people. Hij draagt de dozen. He carries the boxes. Zij organiseert de ruimte.
She organizes the space. Ze sluiten de deur. They close the door. Hij speelt de sport. He plays the sport. Zij rent op het veld. She runs on the field. Hij traint het team. He trains the team. Zij scoort het doel. She scores the goal. Ze vieren de overwinning. They celebrate the victory. Hij koopt de vis. He buys the fish. Zij kiest het vlees. She chooses the meat. Zij kookt de saus. She cooks the sauce. Ze eten het gerecht. They eat the dish. Hij opent de kaart. He opens the map. Zij zoekt de route. She searches the route. Ze volgen de weg. They follow the road. Hij bezoekt de plek. He visits the place. Ze verlaten de stad. They leave the city. Hij leest de mail. He reads the mail. Zij stuurt het bericht. She sends the message. Ze openen de inbox. They open the inbox. Hij schrijft de reactie. He writes the reply. Zij sluit de mail. She closes the mail. Ze verwijderen het bericht. They delete the message. Zij kiest het product. She chooses the product. Hij draagt de mand. He carries the basket. Ze reinigen de kamer. They clean the room. Hij maakt het bed. He makes the bed. Zij organiseert de kast. She organizes the closet. Ze verlaten de kamer. They leave the room. Zij wacht in de kamer. She waits in the room. Ze spreken met de arts. They speak with the doctor. Hij neemt de medicatie. He takes the medication. Zij volgt het advies. She follows the advice. Hij opent de laptop. He opens the laptop. Zij start het programma. She starts the program. Ze gebruiken de software. They use the software. Hij schrijft de code. He writes the code. Zij test het systeem. She tests the system. Ze sluiten de laptop. They close the laptop.
Hij koopt het boek. He buys the book. Ze schrijven de notities. They write the notes. Hij opent het hoofdstuk. He opens the chapter. Zij leert de woorden. She learns the words. Zij kiest de groenten. She chooses the vegetables. Zij betaalt het geld. She pays the money. Ze verlaten de markt. They leave the market. Zij ontvangt de gasten. She receives the guests. Hij maakt de koffie. He makes the coffee. Zij serveert de thee. She serves the tea. Ze sluiten de avond. They end the evening. Hij koopt de bloemen. He buys the flowers. Ze versieren de kamer. They decorate the room. Ze vieren het moment. They celebrate the moment. Ze volgen de regels. They follow the rules. Hij wint het spel. He wins the game. Zij verliest de ronde. She loses the round. Ze beginnen het spel. They start the game. Hij opent de koelkast. He opens the fridge. Zij pakt het eten. She takes the food. Hij snijdt het brood. He cuts the bread. Zij gebruikt de tafel. She uses the table. Hij bezoekt het strand. He visits the beach. Zij loopt op het zand. She walks on the sand. Ze zwemmen in de zee. They swim in the sea. Hij draagt de handdoek. He carries the towel. Ze verlaten het strand. They leave the beach. Ze controleren het huis. They check the house. Hij zet het licht aan. He turns on the light. Zij zet het licht uit. She turns off the light. Ze verlaten het huis. They leave the house. Zij bezoekt het museum. She visits the museum. Ze bekijken de kunst. They view the art. Hij leest de tekst. He reads the text. Ze verlaten het museum. They leave the museum. Hij opent de kalender. He opens the calendar. Zij plant de afspraak. She plans the appointment. Ze controleren de datum.
They check the date. Hij schrijft de notitie. He writes the note. Zij wijzigt de tijd. She changes the time. Ze bevestigen de afspraak. They confirm the appointment. Hij koopt de laptop. He buys the laptop. Zij test het apparaat. She tests the device. Ze installeren de software. They install the software. Hij opent het scherm. He opens the screen. Zij gebruikt het toetsenbord. She uses the keyboard. Ze sluiten het apparaat. They close the device. Hij bezoekt de kapper. He visits the barber. Zij wast het haar. She washes the hair. Ze knippen het haar. They cut the hair. Hij kijkt in de spiegel. He looks in the mirror. Zij droogt het haar. She dries the hair. Ze verlaten de salon. They leave the salon. Zij haalt het product. She takes the product. Ze controleren het item. They check the item. Hij leest de instructie. He reads the instruction. Zij gebruikt het product. She uses the product. Ze bewaren de doos. They keep the box. Hij leest het recept. He reads the recipe. Zij mengt de ingrediënten. She mixes the ingredients. Ze bakken de taart. They bake the cake. Hij gebruikt de oven. He uses the oven. Zij controleert de tijd. She checks the time. Ze serveren de taart. They serve the cake. Hij opent de garage. He opens the garage. Zij parkeert de auto. She parks the car. Ze reinigen de auto. They clean the car. Hij controleert de motor. He checks the engine. Zij sluit de garage. She closes the garage. Ze verlaten de plek. They leave the place. Hij bezoekt de bibliotheek. He visits the library. Zij kiest het boek. She chooses the book. Ze lenen de boeken. They borrow the books. Hij leest de pagina. He reads the page. Ze geven de boeken terug. They return the books.
Hij opent de winkelwagen. He opens the cart. Zij voegt het product toe. She adds the product. Hij kiest de betaling. He chooses the payment. Zij bevestigt de bestelling. She confirms the order. Ze ontvangen het pakket. They receive the package. Zij spreekt met de manager. She speaks with the manager. Ze bespreken het plan. They discuss the plan. Hij schrijft het rapport. He writes the report. Zij controleert het document. She checks the document. Ze sluiten de vergadering. They close the meeting. Zij kiest het drankje. She chooses the drink. Ze drinken het sap. They drink the juice. Hij pakt het glas. He takes the glass. Zij vult het glas. She fills the glass. Ze zetten het glas neer. They put the glass down. Hij bezoekt de dierentuin. He visits the zoo. Zij ziet de dieren. She sees the animals. Ze maken de foto. They take the photo. Hij leest het bord. He reads the sign. Ze verlaten de dierentuin. They leave the zoo. Zij begroet de buren. She greets the neighbors. Zij geeft de sleutel. She gives the key. Zij kijkt het nieuws. She watches the news. Ze volgen het verhaal. They follow the story. Zij deelt het artikel. She shares the article. Ze bespreken het nieuws. They discuss the news. Ze volgen het pad. They follow the path. Hij draagt de helm. He wears the helmet. Zij stopt bij het licht. She stops at the light. Ze parkeren de fiets. They park the bike. Zij leest het hoofdstuk. She reads the chapter. Ze schrijven de samenvatting. They write the summary. Hij leert de woorden. He learns the words. Zij herhaalt de zin. She repeats the sentence. Hij bezoekt het café. He visits the cafe. Zij bestelt de koffie. She orders the coffee. Ze drinken de thee. They drink the tea. Hij leest het menu.
He reads the menu. Ze verlaten het café. They leave the cafe. Zij pakt de borden. She takes the plates. Hij zet het glas. He places the glass. Zij brengt het eten. She brings the food. Hij speelt de wedstrijd. He plays the match. Zij traint het team. She trains the team. Ze volgen de strategie. They follow the strategy.